Dit is het nest bij de familie Fiets in Ljouwert. Haar hoen Bo had 6 weken geleden nog een puppies kregen. Ze bleven liep wel eens net lang met de beestjes zitten. Nou, binnen een week, sterker nog, ze waren eigenlijk al weg voordat überhaupt bekend was dat Bo zwanger zou zijn. Dus toen ze hadden gehoord dat op moederdag ze Pelle had ontmoet, toen waren er al serieus geïnteresseerden hier in deze wijk. De groeiende vraag naar hoenen zorgt ook voor een grote drukte bij de puppycursus. Gewoonwij is het bij KC Friesland rustig in het bouwvak en hebben ze alleen nog les op sneun. Dit hier wie dat 3 keer in de week. We hebben heel veel pups gehad. En daar zijn we ook blij mee hoor. Want zeker in deze tijd, de coronatijd, zijn heel veel pups aangeschaft. En wij vinden het toch wel belangrijk dat mensen met hun hond naar een puppytraining gaan. En niet denken van, nou ja, we doen het thuis allemaal wat. Dat kan goed gaan hoor, maar het is gewoon veel fijner ook om het socialiseren. Dat ze in groepsverband met elkaar trainen. Door de aannemende vraag groeit de prijs van een hoen ek. Ik hoor daar wel wat over van mensen die een hondje hebben aangeschaft. En ik kijk zelf natuurlijk ook wel eens. Ja, dat merk je wel. Omdat de zogenaamde broodfokkers is misschien heel cru gezegd. Maar die denken een slaatje te slaan uit deze periode. En die denken van ik heb toch genoeg vraag. Dus ik kan de prijs wel opvoeren. En dat is een beetje jammer. Asiels in Friesland binnen benauwd voor de eind van de coronacrisis. Ze denken dat een protte meisje toch tijdgebrek bij de hond van de hand doggen. Charlotte woe haar puppies dan ik net samen kwijt. Ze had eerst een screening gewoon en kwam erachter dat enkele meisjes aast geen tijd meer had. Nou, die kwamen niet eens aan de deur, die stonden al eigenlijk op de lijst. Maar bij de criteria om te kijken van is het echt een goed adres, kwam toch al snel naar voren van nou nee, dat is toch met weinig tijd en toch weer inderdaad minder gaan thuiswerken. Dat ik dacht van nou, ben ik wel gewoon gaan bellen en zeggen van joh, weten jullie het wel zeker, want zus en zo. En zelf hebben wij het idee dat het misschien toch niet helemaal handig is. En gelukkig beaamden ze dat dan ook meteen.